Inwoners van Wiens en Bad Lehem hebben haar nocht van alle diekafsluitings werd er zo 13 kilometer omrijden maat om in Ljouw te komen. De laatste 2 jaar is 5 keer onder dik werken. Inwoners gaan briefs kunnen onder de gemeente Ljouw. Die zei tatenij beter hoe is te vieren met burgemeente Tietjerkster Diel hoe het werk onder dik. Boeren gaan er het komende jaar flink op achteruit. In Trosnees zijn €100 op ierbasis. Dat had het Landbouw-Economisch Instituut berekenen. Benamen het afschaffen van het belastingvoordeel op rede diesel is voor boeren een flinke klap. Op ierbasis is dat alleen al over €100. Wetterschip Friesland zet het komend weekend het Hooglandgemaal aan in Starum in verband met Wiertewaar. Wat ik mij speelt is dat het takken weekend naar verwachting dregend wordt om wetter te spuien op de Waardzee. Verder is de wetterstand in Friesland preventief wat mij onderen bracht. Vreedsmerk in Ljouwert is weerom op het Zeilaan. Door de verbouwing van een pad van het plein wie de merk tijdelijk verpleerd naar de Nijstad in de Wurmerdiek. Het oude Zeilaan telde goed 100 ondernemers. Dat aantal is zakken naar 61. Vannacht eerst droeg en letter alweer rein. Het kwaliteit naar zo'n 9 graden. Morgen eerst rein, letter toch wat zinnen en morgenmiddag lijkt het droeg te blowen. Het is dan 14 graden.